In Dokkum is het van eind augustus tot begin oktober alle weekenden een feest. Met activiteiten van jong en oud. De weekenden van de Admiraal binnen een groot succes. Oei, Wat ga je op idee? we hadden pannenkoekjes. Of zoals in Groningen zijn pankoekjes, maar we zijn niet in Groningen. Maar ben jullie daar gewoon net aan? Oei. En wat voor soorten ga je ook? Wat voor soorten heb ik? Ik had een naturel, die is gewoon normaal. Ik ga tequila met drank. Oh! En ik ga speciaal voor de vrouwen heb ik een naturel met Grand Marnier. Een lekker slokje erbij. Nou. We waren aan het vissen in de binnenstad. Ja. Ga je mooi visvergunning? Nee. Ik wil. Ja, kijk. Kan ik me er even uithalen? Dit is zo mooi. Ik had er ook uit. Ik pak me dat. Ja, nee. Ja. Kijk eens. Ja. Ja, keurig. De hengelspot uit. Sure. Maar de ijsfontein, zit er erg vis in? Ja, zeker. Ja. Er zit een metersnoeking in. Metersnoek. Ja. Denk een ijsvis. Willem, doe maar in je zakje. Het rikkert je nou al wat. Ja, zeker rikkert het hier nog. Wat gaan we bij? We hebben lekkere gerookte runderburgers en we hebben broodjes pulled pork en gerookte kipspiezen. Ja. Dus dat gaat er wel in. Dat gaat er wel in, zeker. Wij maken lekkere Spaanse churros. Ja. En waar is dat van maken? Waar is dat van maken? Nou, dat is een lekkere Spaanse snack. En je kan het een beetje vergelijken als met zeg maar een pannenkoeken van oliebol. Maar dan is het Spaans. Lekker met kaneelsuiker. Een beetje lekker dippen in de chocola. Nou, heerlijk. Ik praat met Britta Meesing. Ik probeer die folders uit te delen. Wat de vrienden van Admiraliteitsdagen, wat bekende meisje. En ik merk dat er heel veel toeristen omrennen. Ja, die vind ik geweldig hier in Dokkum. Dus hier is sowieso de stad is leuk en er is wat te beleven. En ja, ondanks dat het net het feest is, hebben we dat wen binnen. Maar ik wies wel eens even naar die foto's. Hoe mooi het wijze kind had het echt het evenement er ook wordt. Maar ja, dit is in deze tijd is het hartstikke mooi om dit mee te maken. Ben er ook al een prut onmeldingen bij je binnenkwam? Het gaat mondjesmaat wat er. De toeristen is wat lastiger. Dus we moeten echt de Dokkummers eruit pikken, zodat die echt in de gaten hebben van nou ja, wie het met de vrienden of wie met de Admiraliteitsdagen steunen. Ik wil graag vrienden worden. Het volgende jaar worden erbij heen en maar het gratis wijzen. Dus ja, die mensen die proberen wel even met de telefoon de QR-code te scannen en dan bijdragen te Jan. Je hebt al wat eerlijkse machtigingen gekregen. Dus dan hopen we dat er nog meer komt. Maar toeristen dat is wat moeilijker. Ja, en dan hoop je dat door hier bij Gruts uitpakken kan. Ja, wees. En ik merk al dat iedereen daar wat zin in had. Ja? Iedereen die hungert wel weer een beetje naar gezelligheid, feesten er weer uit. Dus we hopen dat het volgende jaar wel los kan. We steren met onze eigen bier, een bierstandje, Chef Mike Zevenke Blond. En ik ben al in het Oosterkant evening. Voor de liefhebber, hè. Dat past mooi bij het Zevenke Blond van het Wad, samen met de Wadooster. Dat is ook wat. Ga je wat drukte? Ja, er is wel belangstelling. Ja, echt wel. Ja. Er lopen een hoop mensen in de straat. Ja, en iedereen die wil er nog even uit, hè. Ja, het is mooi weer. Het is doelweer. Ja. Maar het is nog geen crisis en oliebollen. Ja, zeker. Maar oliebollen gaan het hele jaar door. Ja. Kijk, normaal heb je het altijd op kermissen, braderieën en jaarmarkten. En die waren dit jaar een beetje dun bezaaid. En dan, elke gelegenheid waar dan iets te doen is en je kan ze dan toch aan de man brengen, dan wil je ze graag bijwezen natuurlijk. Ja.